Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Vandaag gaan we het hebben over het stekken van enkele van de populairste kruiden uit de tuin, zoals bijvoorbeeld de munt, de siernetel en de salie. Deze methode is heel universeel, dat betekent dat zowel beginners als ervaren deze heel makkelijk kunnen gebruiken. Laten we beginnen. Maar waarom zou je stekken? Nou, stekken is een makkelijke manier om je planten te vermeerderen zonder dat je nieuwe plantjes of zaden hoeft te kopen, dus het bespaart vooral een boel geld. Daarnaast kan je er op die manier bijvoorbeeld voor zorgen dat je je hele tuin vol zet met je favoriete plant. Nu is het ook zo dat als je stekken maakt, je dus eigenlijk een genetische kopie maakt van die plant. Dat betekent dat je dus de ziekteresistentie, de goede opbrengst en allerlei andere eigenschappen doorgeeft. Ook de mooie kleur. Deze tricolor salie bijvoorbeeld, of deze siernetel met dit prachtige patroon op het blad, die kan je dus gewoon in stand houden door hem te vermeerderen middels stekken. Wanneer kan je stekken? Ja, dat is een goede vraag natuurlijk. Het beste moment om te stekken is eigenlijk als de planten volop in groei zijn. Dus dat is rond de lente, zomer. Dus niet nu. Maar voor de siernetel, die wil je wel nog even overwinteren. Dus die gaan we juist wel nu stekken, omdat het nu ook nog kan. Deze salie, de munt en alle andere planten, kruidachtige planten, die kan je ook gewoon nu nog stekken. Dus ik ga wel gewoon laten zien hoe je dat doet. Maar het ideale moment voor de meeste hiervan is gewoon in de zomer. Maar om die siernetel te overwinteren, ja, dan moet het gewoon nu. Een plant die aan het bloeien is, die steekt al zijn energie in het maken van bloemen en uiteindelijk zaad. Die wil zich voortplanten. Daarom kiezen we het liefst een plant die niet aan het bloeien is, zoals deze helaas wel doet. En als die dan wel aan het bloeien is, dan snijden we gewoon even de bloemen eraf, zodat de energie niet meer naar de bloemen gaat. Het proces voor stekken is eigenlijk best eenvoudig. En voor de meeste planten gewoon vergelijkbaar. Begin met het kiezen van een gezonde tak van ongeveer 5 tot 10 centimeter lang. Snijd de tak af en verwijder de onderste bladeren. Plaats deze stek in een potje met potgrond en indien nodig geef je hem ook wat water. De grond moet vochtig zijn, maar niet te nat. Vervolgens verhoogt men de luchtvochtigheid. Dit kan men doen door er een plastic zakje overheen te doen. Zelf zet ik ze het liefst in een hoge plastic opbergdoos met een grote deksel. Het beste is als de deksel doorzichtig is, maar die heb ik helaas niet. En deze bak, die in de zomer zetten we hem op een schaduwrijke plek buiten neer. Nu het wat kouder wordt, kan je ze beter binnenshuis ergens neerzetten. Zelf zet ik ze dan het liefst voor een groot licht raam neer, zodat ze wel voldoende zonlicht kunnen pakken. En hoe lang duurt het dan voordat ze geworteld zijn? Ja, dat is ongeveer 2 tot 6 weken, maar het is een beetje afhankelijk van verschillende factoren. De warmte, hoeveelheid licht, dat soort dingen doen er allemaal toe. En een van de beste manieren die je altijd kan doen om te checken of die dan wel of niet geworteld is gewoon even een potje pakken, hem optillen. En dan kan je zo aan de onderkant kijken of er al worteltjes uitkomen. Ja, deze moeten nog wortelen, dus deze is natuurlijk nog niet geworteld. Maar op die manier kan je dat prima controleren. Als je ziet dat de wortels zich goed hebben ontwikkeld, kan je de deksel van de plastic doos langzaam verder open laten staan om de planten te laten wennen aan de lagere luchtvochtigheid. Dit proces heet acclimatiseren. Het is belangrijk dat dit niet in één keer gebeurt, maar geleidelijk. Dus elke dag een stukje verder open. Zodoende kan de plant er ook daadwerkelijk aan wennen. Als men een plastic zakje gebruikt, dan hoeft men er alleen maar een paar gaatjes in te prikken elke dag. En dan gaat die luchtvochtigheid vanzelf omlaag. Omdat het nu winter is, laat ik deze voorlopig nog even binnen staan. Als ze zometeen geworteld zijn, houden we ze gewoon tot na de vorst binnen. Normaal in de zomer, als het niet vriest, dan kan je ze na het acclimatiseren gewoon naar buiten zetten. Hartstikke bedankt voor het kijken. Als jullie nog meer van dit soort tips willen, zou ik zeggen abonneer je. En hopelijk tot de volgende keer.